Waar is Joetje? Ik hoop dat je dat geroosterd brood ding niet. Zaken met al wat erin zit. Goed zo. Ze staat. Taart of kibbeling? Wat was het ook? Allebei. Goedemorgen. Waar is Joetje? Oh, best doe Joetje. En hoe oud is ze wel? Ian. Is dit duurt met ons in? Ian hier. Er is er een jarig. Hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is Ian. Dat vinden wij alle zo prettig, ja, ja. En daarom zingen wij blijf, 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 blijf. Zij leven lang, hoera, hoera. Zij leven lang, hoera, hoera. Zij leven lang, hoera, hoera. Hippie, hey! Ja, met zaken mij helpen, maar die cadeautjes. Wat zit er aan je e-mail dan? Ik maak het allemaal even niet hier bij mij, want ik snap dat nog net. Nee, dat snapt ze nog net zo Ik goed. maak je alles wil je het niet. Wat is de shimmy dan? Jawel, wat met Jelle? Tje, Jelle. Oh. Zou je het wel mooi vinden? Ik denk ze gaat wel doen als je maar. Ze is helemaal onder de indruk van de kaart. Oh. Nog een keer? Wat zit er in, Hilda? Wat zit erin? Ik hoop dat je dat geroosterd brood ding niet. Zaken met al wat erin zit. Jee, deze. Oh, heel, maar ze shit. Maar ik moet hier niet. Als je weer een uitpakken, dan pak me dan. Of pak je niet, dus ik pak ik niet horen. En deze mag even op groen. Ja, die is wat goed, hè? Dat is een tafel, die mag nog in nog zetten. En alles staat te klappen, jongen. Het is maar goed dat die zusje het nog net snapt. Nee, dat is goed. Ik wil dan ook nog wat erin zit. En koffie zetten. Oeh, lekker. Koffie, zeg maar. Heb je wel zin in een bakje koffie? Oké. Mesje. Oh, Samwip zet er weer uit. Heel dat vindt de dwarskom interessant, hoor. Het is wat er aan gebeurt. Ja, dan komt het eruit, hè? Ja. Dat is toch handig? En dan, wat is dit? Oh, dat is denk ik zo. Zo, kun je een bakje koffie zetten zaken. Dus koffie erin, man. Dicht. Kijk, wat molken bij jullie ook? Ja, molken. Ik een stukje bal eten zaken en wat koffie drinken. Ik kan nog Doe mij maar een bakje koffie zaken. Shit, ik kan nog thee pakken. Koffie en thee. Een hele pot of een heel, denk ik. Wat wil met me gaan? Ik wil wel een hele pot, een heel bakje koffie. Deze? Ja. Oké. Gaat met me er wat in? Nou, een beetje molken wil ik er wel in haar. Er zitten nog verschillende soorten koffie. Ik hou wel van hele donkere koffie. Hele donkere koffie, normale koffie en lichte koffie. Ja, lekker zwart bakje. Oh. Dit is lekker, Een Hilda. stukje roosterbrood? Roosterballen, ja, lekker. Heel lekker bakje koffie? Tje, bakje koffie. Cheese er ik op. Ja, lekker. Heerlijk. Van me vindt zaken dit cadeautje echt wel leuk. Ik dacht het wel. Ja. Appelkool. Appelkool. Goed zo. Tadaa. Ja, goed zo, meid. Oh, lekker. Oh, cheese valt er dus. Cheese. Ham, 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 ham. Kijk het maar. Nou, dan moet groot cadeau ook Nou, nog maar maar druk eten. maar we hebben op de groenwand, denk ik. Ja, en Even bij de box, denk ik. komt hierin nog waar. Nou, maar wij weten hoe moeilijk dat in elkaar te zetten is. Pak een vers dan. Ja, let heel erg maar zo te scoren zaken. Goed zo heel dan. Goed zo, meid. Mooi. Een tafeltje met 2 stoeltjes. Ik vind dit zo leuk. Leuk, hè? Ik kan dat er mooi opsteken op het tafeltje, hè? Ik heb vanmiddag een mooi restaurantje badje. Laat mij eens leren. Tuut. Ja, dat is de pittigste. Een lekker tuutje.
au, au, au. Hey, au. Mooi, hè? Nou, jongens, van mij is het wel slagen. We krijgen de pakers en beppers en dan de tantes op visite. We houden het een beetje lieds. We hebben wel een extra tafel in de hoes zetten. Dat er wat meer mensen bij kunnen. Jelke zal nog even om een pistool. Ik zal nog even om een appelgebak. Want hoe zaken, maar we die taart even schilderen. Ja. Want we hebben één taart meislet, maar ik denk net dat ik er genoeg heb. Achter in de koelkast. Maak je maar eens even zien. Happy birthday. Goud met roze, hè? Tje, dat hinder, dat stukje meel dan. Dat stukje wilde gaan. Dat was een heel Dat groot was een stukje. stukje wit chocola. Men bewaart een snijtje van de taart voor die en zo'n stukje wit chocola erop, oké? Doen we dat. Shit. Een heel iets mini hier nog, hè? Ja. Ja. Maar dit is een mooi watershoekje, Pop. Maar ja, dit weer de bedoeling. Jelke had het tafeltje al even in elkaar zetten en de stoeltjes. Kijk eens een mooi bordje. Dan nog even wat extra taart, hé. Een lekkere appeltaart, vindt Zaak zo lekker. En nog een mooie roze taart. Prinsessentaart. Een lekkere slagroom. Zo, het eerst al even snijdt. De 2 taartjes tinkleren, dus de orentaart pak ik als laatste. Heeft niemand zo kort mogelijk blijven. Dus dit meisje in haar. Dit zet ik even in een folie eraan en in een koelkast. En nog wat soesjes voor de ben in een schaaltje. Nou ja, dan leuken het worden. Dan kan ik lekker koffie drinken en lekker taart eten. Heel is vast begonnen met komkommer. Oh, heerlijk man. Wat een feest net. Lekker. Shit, wat is dit? Dat is wel niet te heen. Ja, ze hebben hier niet de tafelstoel zitten. Ik is hem daar mooi op eten. Toch? Een beetje drinken. Is lekker ook zo. Daar is de eerste visite al, hé. Hoi. Ah, goeie. Het is feest, ja. Hoera, hoera. Dat kun je Wel zien, dat is. Dat vinden. wij allen zo prettig. En daarom zingen wij. Oeh feest, oeh feest. Hoe feest. Dank. Alweer in, hè? Alweer in. Ja, net al heel goed serveren. Helpst du Famke? Dit is heel kanker zo. Zo voor die. Speel nou. Oh, Ildau. Was du zo verwend? Hé, zo. Dat is mooi. Wauw. Nog vet. Er zit nog vet. Even een laskript. Dan moet je nou weer maar je spieren op. Oh, die vingertjes er Al die vingertjes er zo handig. Ja. Ja, daar ben je er. Van is het een geworden, is dat ik dat deze. Hyper de pip. Hyper de pip. We maken maar een taart eten, hè? Taartje eten. Heb ik een mooie taart, Famke?
Dit is zo mooi. Dat is een ierverschil maar, hè? Een hier verschil. Ja, Ierverschil. Hoera! Feestje in de gloria. Hyper de pip. Hyper de pip. Oh, Kist doet die of... Goed zo. Ze staat. Zeg Famke, wat dat heel nou? Dit is leuk, Hildau. Dit is wel een tapcadeau, Ilse, hè? En Afine. Oh, wat leuk. En nou houdt het op, denk ik. Oren kant op. Heel grutsk, hè? Ja, maar zie Hildau stapt. Nog maar applaus voor Hildau. Goed zo. Applaus. Ja, moest ik even klappen? Ja. Goed zo, Hildau. Nee, samen. Oorkant erop. Maar ze Hildau helpen. Hildau kan nog net losstappen, hè? Wat is een trotse kopje, hè? Dit is leuk, hè? Oeh. Oh. Wauw. Dit is wel wat. Hier bouwt je staan heel hoes. Maar een buggy in elkaar zetten, hoe gaat dat, Jelke? Kun je het zelf wegdoen? Het wordt wel wat lang, heel zo net. Ja. Als je dit weet het. Een dubbele buggy. Ik kan er 2 poppen in. Maar het gaat heel mooi. Het is nu ook best wel ingewikkeld. De rust is wederkeerd. De eerste ronde hebben we gehoord. Van de middag komt de andere helft van de familie nog. Ilde koest heerlijk. En nou, ze had al supervolle leuke spul gekregen. Check dit dan. Bennewijntje. En een koffer voor of op vakantie in naar Gran Canaria. Snijfruit en snijgriënten. Pyjamaatje. Nou, een mand. Ik kan altijd spul mooi in. Een trouwkarken. Dus echt super mooi. Nou ja, ik ga even het spul in de vaat wassen. Dan kan ik dat altijd aan zijn kinders weer op tafel zetten. En we hadden de tafel de tammer uithellen, want van de morgen het paste makkelijk. En ik zei dan gewoon wat roemer om de tafel zitten, want dan kan die band hier wat mooier badje, want het weer wel heel vol. En vanmiddag komt er iets minder, dus dat past wel. Dus die hebben we wel lekker naar boeten smitten, die tafel. Dan ga ik hier weer wat rond. Stwoon ga ik nog even stillippen. Ik heb die er altijd bij pakken. Nou, Hildau is inmiddels weer van bed en die zit lekker aan haar visje. Lekker? Is het lekker? Wat ja, mooie ballonsjes, hè? Wauw. Feest, hè, Jood? Hij houdt het zaak op. Ik heb zaak aan ik mooi met die bordje, maar die nieuwe bord is goed. Mem zet naar je koffie en naar je thee. Oh, lekker, meid. Heerlijk. Boefie. Hallo. Hallo. Berre. Ja. Berre. Wat zei je? Hier er stil van. En ze kan lekker achter het karken Ja, ze ronden achterover. Echt? Echt Ja. weer. En met vies van dissen. En 12 babytjes kunnen die. Ja, ik heb het wel. Ja, maar ze kan jouw mem niet jasme. Ja, er ben nog kibbeling, hoe was dat lekker vies. Hij viel ook dat Ja. Tjoe maar even. Nog lekker eten. scoort. Pak je nog warm? Ik maak het zo even warm. Ja? Hey, En schat. ze hebben ook die kroon te volgen. Ja, zit wel op de kroon op, hè? Oh ja. Vooral als ze koud binnen. Ja. Mij maakt het zo even warm. Ja, Maak leuk. ik een stukje taart? Was die nou, hè? Ja. Taart of kibbeling? Wat was het nou? Allebei. Allebei. Ja, dat mij wel. Kijk. Check. Dus met de kibbelingen nog. Mooie combinatie kibbeling met taart. Hè. Oh, dan heb ik nog een cadeautje voor die zaken. Van Beppe Sjoukje en opa Herman. Kan je er wel een zak doen? Kijk er wel eens aan. Kijk mooi Kom. in de klomp. Beste hoeken taart met. Was er dat al hier op eten? Leuk natuurlijk net. Zeg maar even hoe virus kost. Nou zetten we hem weer in de koelkast. Zie je dit? Dit is een soort witte chocolade, denk ik.
En dit is pasta, Nutella en hierbij. Lukt het? Past het? Lekker hapelje. Even steen. 3, 2, Wat gezellig ben je hem on tour te jaren. Wat houdt ze dat? Knap hè? Nou, ik heb mooi te jaren te keuren joh. Oef. Tik hem haar. Oh, stukjes! Mooi muziek hè? Ik denk dus toen deze haast wel vallen als een kist heen. Probeer eens een bladzijde. Kom maar heel kom maar biesten. Een ei van een geit. Een ei van een geit. Een geit lijkt toch geen ei? Geit, geit. Eit. Heier. Hier? Hier. Oh, heel dat is net handig. Waar is de bladzijde? Wat is dit hier? Je wist het. Hier. Hier woont Rick Hier. met Ja. zijn en mam. Hier woont Rick met zijn pap en mam. Met Ja. zijn geit. En met zijn geit. Waar is de geit? In het hakje. Hun zijn in het hokje van de geitje, maar die hekken zit om hun. Hoe is een? Ze rent achter de bennenwijn op. Een baby, my baby's. Zei ze. Die is mooi gedaan. Nou jongens, de visite is al even voort. Het meeste spul ik oproep. Ik zit nog even de laatste spul in vaar was er aan. Ildo die had helemaal haar nog, dus die krijgt van Joert even een patje. Dat is even wat sneller kleren dan wat eten. Want die, nou, al die prikkels, ze is wel kapot. Van de knapt ze trouwens ook wat op van wat eten. Die is wel semi wat. En wat zullen we zeggen? Ja, wat zoen we zeggen? Voel je hem dit nou? Nou, een leuke vlag, abonneer je en zet een luid omheen. En via het net de chillen te downloaden van de tablets als telefoon. Want een nieuwe chatsvlag. Hey hoi! Zeg maar doeljarig Jet. Hey hoi!